Sven Kramer is er takom seizoen weer bij. Spannende bekerfinale tussen Harkema's Boys en Achilles 29. En NK Turniën opmaat voor WK in Tokio. Goeien en welkom bij Bobslag van Mandy 20 juni. En verderop in deze uitzending ook nog een portret van skielertalent Manon Kamminga en de eerste aflevering in een serie van 3 reportages over de minder valide sport. Joet joggen we bij het NK rolstoelrugby met de quadfighters uit Drachten. Maar we beginnen met reetrieden. Want het gaat weer goed met Sven Kramer en hij rekent erop dat hij er begin november bij het NK afstand weer bij is. De blessure onder de zenuw in de voet is nog net heel oer, maar Kramer kan wel weer voluit trainen, vertelde hij van de media-onnieuwsverslagjouwer Arjen de Boer. We treffen Sven Kramer in Oranjewoord. En aan alles is te vernemen dat de Olympisch kampioen hem goed viel. Ja, het gaat goed. En, ik ben op goede wij en ik heb een goed gevoel. En we gaan straks schaatsen. Simmer is in T afkomt er al. En ik ben wel blij hoe het op dit moment gaat. Ja, hoe is het met die blessure? Heeft er helemaal geen les meer van? Helemaal geen les is iets voorbarig. Ik viel het nog wel, maar het belemmert me net meer in de dingen die ik nou met wan. Eigenlijk krachttrainen, skileren, draven, fietsen, dat gaat allemaal goed. En nou benijd hoe het volgende week gaat. Ja, heeft verschillende trainingskampen hoor. Kist dan alles mij wan of maar nog onpost trainen? Nou, eigenlijk toch wel alles mij. Eigenlijk is het... het revalidatietraject wel langzaam oerroen in het trainingsschema van wat de ploeg ik doet. En dat gaat eigenlijk wel steeds beter. Het vloeit eigenlijk wel goed in elkaar. Ja, ben je erbij onder de start van het nieuwe seizoen? Nou ja, dat gaan we wel vanuit, ja. En hoe ik er dan bij ben, dat kan ik nog net zien. En daar ben ik eigenlijk nog net heel erg mee bezig. Ik ben meer bezig maar gewoon dat ik weer fris word en dat ik weer lekker kan rieden. En dat ik gewoon op mijn talent werk kan rieden en zonder dat het wrotten wordt. En ja, zodra dat lukt, dan gaat het normaal gesproken automatisch wel hut. Maar goed, dat is de vraag is wanneer. Ja, maar wanneer was het weer echt steen? Kun je dat inschatten? Ja, natuurlijk wil ik het liefst zoeken natuurlijk gewoon in oktober, bam, en de WWS. Maar goed, ik won net te volle vooruit op die zaken. Nee, en toch nee, dwongen sabbatical van een jaar. Gaat het nou stadig gewoon weer de goede kant op. Eind april begon de kopman van TVM met de tarrieding op het nieuwe reetrietseizoen. Toch is het dreig om nou al aan te jan wat de doelstelling is voor Takom hier. Ja, ik ken het zeggen van jongen, ik wil gewoon wereldkampioen of Europees kampioen worden. Tuurlijk wil ik dat. Ja, want ik ging aan start wil ik winnen. Maar of dat op dit moment reëel is, weet ik niet. Ja, maar Oors zei altijd van ik wil altijd alles rieden. Ja. Dus EK's, WK's, wereldbekerwedstrijden. Ja. Is er nou al zoiets van nou jongens, misschien is dat wel net verstandig? Nou ja, dat weet ik nog net. Dat hing het ervan hoe ik straks natuurlijk uit de simmer kom en hoe ik de winter inga. Maar dat ik alles zou rieden, dat is misschien wel iets te volle van het goeie. Maar het is moeilijk om daar nou wat zo te sissen. Maar die eerste wedstrijd? Ja, nee, ik hoop gewoon in november. Want dan binnen de NK-afstanden op Tialf. Voor het eerst in de clubhistorie die Harkema's Boys in de landelijke amateurbekerfinale. Het zinstander in het Gelderse Groesbeek wie Achilles 29, de nummer 12 van de snijs topklasse. Bij Weenst worden de Harkieten naar Drachtster Boys in 1983 de tweede Friese ploeg die tussen beker meeneemt naar Friesland. Achilles 29 staat voor de tweede keer in de bekerfinale. In 2008 speelden ze tegen Rijnsburgse Boys en verliezen met 2-0. Hier de eerste mogelijkheid. Die komt op naam van Willem Korsten, ex-prof van Vitesse en onder andere Tottenham Hotspur. De 13e minuut met Roel van der Meulen voor de eerste grote kans. En daar is op de doellijne Barry Dieterweg, oud-keeper van Heerenveen en van ADO, die de bal keren kan. Een gevaarlijke uitbraak van Achilles. Mark van Haarlem verprutst die bal Hielendal. Geen overtredingsjongen. Het waar verhoord en dan in de Rijn spelen we die eerste helft verder. Met werkgevaar aan de kant van Harkema's Boys. Oebelus Kokker met een vlammenschot. Maar jocht op Barry Dieterweg. En zo geven we het skoft in met een 0-0 rijstaan. En matten dus barre in de tweede helft. De Boys op ziek naar dat gotje met de counter. Jorrit Skra had de bal net helemaal onder controle. Maar blijft wel in balbezit. Dan Tony Albeda, die bereikt er Oebelus Kokker. Die mat mij rechts. En stuit het weer op Barry Dieterweg.
Ja, Wiebe Rodenhuis, hij zocht dat zijn team wel kansen krijgt. Maar om die keeper te passeren, dat is een heel ander verhaal. 51ste minuut. Willem Korsten helpt uit met links. En via beide pjellen komt die bal weer om in het veld. En hier hadden de Harkieten alle geluk van de Wraad dat ze net op achterstand komen. Werk geen overtreding zien, maar de bal blijft in het bezit van Achilles. En dan balverlies voor Harkemasse Boys. Willem Korsten, ja die maakt eigenlijk maar links. Maar hij kan het ook maar rechts. Want Sjoggers hoe eruit helpt. Willem Korsten, 36 hier. Hij bouwt zijn voetbalcarrière bij Achilles. Speelt het pas in het einde van het seizoen een paar keer mei. Maar dit kan Willem Korsten dus nog opbrengen. Hij passeert Jacob de Vries en tekent in de 52e minuut voor 1-0. En dan moeten de Harkieten op jacht naar de aansluitingstreffer van minimaal die verlenging. En dat liep het hier aardig te slagje, maar heel tijd zit er een teen tussen. Leslie Vellinga helpt de achterlijnen. En dan is het Tony Albeda en die rekt de peel. En in de rebound Jorrit Schra, die meent mis. Maar oh wat wie Albeda daar dicht bij de gelijkmaker. De vrije trap van Harkemasse Boys. En dan Ale de Boer. En weer een prachtige reflex van Barry Dieterweg. Pech voor Ale de Boer. Maar wat oorbloedt is de hoekskop. En die hoekskop die wordt inbracht, maar liek het voortwerken te worden. Maar dan is het op en ei. Opelus Kokker en Roel van der Meulen die het inbrengen kan. Weer Ale de Boer en weer Barry Dieterweg. Hij keept de wedstrijd van zijn leven. Houdt zijn goals in. Ter frustratie van alles wat Harkema is. En de tijd die begint te dringen. We zitten in de slotfase van de wedstrijd. Dennis Kronen met de voorzet. En dan is daar René van der Wij. Rjocht op Barry Dieterweg. Wil er toch misschien echt 2 man voor die goal staan. Ja, het ziet aan alle kanten net mee van de ploeg van Wiebe Rodenhuis. Maar zolang het er nog net fluiten is voor het laatste signaal, kan je nog niet komen. En er komen weer mogelijkheden. Dennis Kronen. Ken trok in Dennis Kronen. En ook die kiest voor het eigen schot. En dat weer de laatste actie van de wedstrijd. Dankzij Willem Korsten en ook Barry Dieterweg gaat de beker naar Achilles 29 en stiert Harkemasse Boys met lege handen. Ja, eigenlijk is dit een hele bijzondere wedstrijd. Dat zei ik ook vooraf in de kleedkamer. Ja, steek de hand maar omhoog wie eerder deze finale heeft gespeeld. Ja, dan blijven alle vingertjes naar beneden. En, dus dat geeft ook al de bijzonderheid van deze wedstrijd aan. En als je hem dan zeg maar op een haar na verliest, ja, dan is dat heel vervelend. Hing je hem zelf ook een beetje het gevoel, dit weer net nodig? Ja, ik denk dat iedereen het gevoel hier. Hè? Iedereen die zei nou, dit weer de kans en daar staan de prijs kan pakken. Hè, want ja, staat dichtbij dat zou je in principe nooit wegkomen. Weer dit Joert die beste wedstrijd van het seizoen? Ja, zeker. Ja, ik heb het hele seizoen er niet zoveel te doen gehad als vandaag. En, ik kon vandaag laten zien wat ik kan als keeper zijn. Laat onverlet dat we na de 1-0 een paar echte goede kansen hebben gehad. En ja, die hebben we niet benut. En dan sta je na 90 minuten met lege hand. En dat voelt vervelend, moet ik zeggen. Tja, Turncentrum Sportstad Heerenveen mooi waarom zijn op een mooi Nederlands kampioenschap turnen in de eigen hal. De eigen turners wonnen een soort medailles en de hal wie 2 dagen vol. En dat wil stoppers als Jury van Gelder en Jeffrey Wammers net meedienen. En Epke Zonderland al in een gesnijn in actie kwam bij de tastelfinales. Want voor de toppers draait alles om plaatsing voor de Olympische Spelen. Dus eigenlijk het hele hier zit al in het teken van het WK. Dit wordt ook echt gezien als minder belangrijk, omdat daar moeten we knallen. Alles staat in het teken van de Olympische Spelen. En de man die het dichtst bij die Olympische Spelen is, en van zelfs alles van witte wollen, is Epke Zonderland. Alles is nou rochten op het komende WK in Tokio in oktober. Mocht Epke daar bij de beste trui eindigen, dan is hij zo goed als wist van Londen. Om geen risico te nemen in die targeting die Epke snijden alleen nog maar om 3 tastelfinales. Jonker een podiumplak met Epke op het komende WK en op 2 orenonderdelen ontonen dat hij bij de beste maakt kan. Dus kan hij hem net alleen nog maar rochtje op zijn favoriete onderdeel rek. Op het WK zie ik nog maar van oorsprong en op dit NK pakt hij ook voltige erbij. Heel succesvol voor dat net. Hij maakt het een foutje en waat tredden. Op Brugge wie hij wel de beste.
Op het EK pakt hij op dit onderdeel op brons en nu pakt hij goud op het Nederlands kampioenschap. En rek is vanzelfs Epke zijn onderdeel. Dit is nog net de oefening die hij aansien laten wol op het WK, maar hij is wel weer oppermachtig. Maar hij heeft 3 punten verschil op de nummer 2, wint hij ook dit onderdeel. Ja, vanuit dit punt ga ik nog een paar weken werken op de nieuwe elementen die er nog bij moeten. En dan in augustus dan met die oefening ongeveer klaar wezen. Dus ik heb nog even om te trainen op de nieuwe dingen. En dan moet ik kiezen wat voor oefeningen het gaat worden. Maar in ieder geval ietsjes moeilijker dan ik nog heb dien. Mocht Epke op het komende WK net een podiumplak hellen, dan kan hij hem ook nog kwalificeren met het team. In dat team zullen hij alle gedachten Jonker Epke, Jeffrey Wammes, Juri van Gelder en Bart Durlo plak nemen. Van die orenplakken komen nog 2 Friezen in aanmerking. Maar Michel Bletterman en Arie Butter binnen alle 2 al een heel uur uitskekelen west toch een zware blessure. Butter is zo'n een paar weken weer hersteld van een schouderblessure, terwijl Bletterman echt krek waarom is van een polsblessure. Ik had last van mijn spaakbeen en mijn ellepijpen, die waren allebei gebroken. En dan heb ik nu nog ben nu in een periode dat ik herstellende ben. En voor de rest gaat het goed. Alleen is het nog erg zwak en probeer het sterker te maken met fysiotherapie en met trainingen en krachttraining. Butter en Bletterman hebben onder oren zwierde concurrentie van deze man Anthony van Asje, die dit weekend ook Nederlands kampioen werd op de meerkamp. Bij de vrouwen is dit alles in het rand van het team. De ploeg onder leiding van boetscoach Gerbe Wiesma eindigen hier als jochende op het wereldkampioenschap in Rotterdam. Een plak bij de beste 8 op het komende WK zo'n plaatsing van de spelende budgetten. De kans dat slag het is misschien net zo groot, maar mocht Nederland bij de beste sectie eindigen, dan is er daarna nog een kans. De noemers jochen onder mijn sectie op het WK strijden dan nog om een speciaal toernooi om de vrouwen lijst te plakken. En daar gokt het team een beetje op. Nou, de eerste 8 op de WK is misschien net het meest realistische doel, maar de top 12, dat vind ik wel realistisch. En, het is een ambitieus doelstelling, het is heel moeilijk. Er zijn heel veel landen die daarop azen. Maar we goede dingen doen en we hebben een beetje mazzel mee. En we trainen goed en hebben best wel kans. Het is wel een mooie dream. Het is een hartstikke mooie dream. En het team maakt het vordering. Celine van Gedder werd zoals verwachte Nederlands kampioen op de meerkamp. Maar Joy Goedkoop maakt het nog aardig spannend, toch maar krekt efter van Gedder als het ware te eindigen. Beide vrouwen van Turns Jereveen levert je een belangrijke bijdrage aan het team. Dit geeft zeker vertrouwen. Dit is een hele belangrijke stap, denk ik. En dat ik nu al dit niveau kan halen en 55 punten haal, het hoogste wat ik ooit heb gehaald eigenlijk. Nou ja, dat zegt al genoeg voor mij en hopelijk gaat het de rest van het jaar, komen de stappen meer en gaat het zoals het ging voor de EK en zo. Dus dan komt alles zo weer terug. Vorige keer waren we natuurlijk 9e. Dus op dat opzicht zou je zeggen, als we het weer goed zouden doen, zou 8 misschien moeten kunnen. Maar als we bij beste 16 komen is het ook genoeg. Dan kunnen we naar Londen voor het test-event. En als we dan bij de beste 4 komen, hebben we het nog steeds gehaald. Moet kunnen, zeg je? Ja, eigenlijk, ik vind van wel. Als Nederland fit is, dan denk ik dat we het zouden moeten kunnen halen. Nou, ik denk als het zo door blijft gaan en ik denk dat het realistisch is. Ik weet het bijna zeker. En het team had nog een ijzer in het vuur. Een paar weken geleden mailde een Canadese vrouw maar Gerbe Wiesma. Ze had een Nederlands paspoort en een dochter die turnt. Zo kwam het dat de sectionierige turnster Jessica Darling van Turns Jereveen dit weekend meedeed onder het Nederlands kampioenschap. Do you like it in Holland? Oh, I love it. Really? Yeah. Why? It's really cool. The atmosphere is nice. It's really nice. En zij is Jessica nog maar een weekje in Nederland, maar toch was ze 4e op de meerkamp. Een volkomen versterking van het Nederlands team. Nou, de 4e van Nederland, dan wist het toch wel redelijk goed. En we hebben opzet het programma even een beetje onpast, even wat lichter dienen. Want ze wie wel wurg en er wie best wel een media aandacht, dus het is natuurlijk hartstikke spannend. Dus we behouden turnt. Darling komt uit van het turncentrum Sportstad Jereveen, dat dit weekend heel succesvol weer. De vrouwen krijgen zelfs al concurrentie. Lisa Top werd kampioen bij de junioren en wie maar 53 punten op de meerkamp zelfs stredden winnen als ze meedoen hier bij de senioren. En bij de jeugdklasse komt er nog een Fries talent aan. Maar een schitterende Friese naam, Jinji Hoekstra. Het fietser Pieter Wening dacht ik dit hier net mooi aan de Ronde van Frankrijk. De Rabobank ploeg gaat met 5 Nederlanders, 3 Spanjaarden en 1 Duitser naar de Tour. Het is voor de 3e keer op rij dat Wening net mooi gaat naar Frankrijk. In de jaren 2004 won hij 2008 reed de Tour 4 keer. In 2004 won er een etappe.
En David Meul, de keeper van Cambuur in de laatste 2 seizoenen, had voor 2 jaar tekenen bij Willem II. Meul kreeg bij de Leeuwers geen nieuw contract. Hij speelde de afgelopen 2 jaar alle wedstrijden. Ja, er was al bekend dat ik Danny Guit van Cambuur naar Willem II verhuizet. Manon Kamminga van Houderwijk is de nieuwe Frieske ster van het skielerien. 2 weken geleden won ze op het NK op de baan 4 van de 6 nationale titels. Verrassend, want Kamminga riet met haar nieuwtje hier nog maar voor het 2e jaar bij de senioren. Reden genoeg om haar eens op te zieken op haar thuisbaan in Houderwijk, dat dit weekend om de Europa Cup strijden waard. I love you, David. Kijk, zij zijn nog blij. Er binnen net een soort lights in de gezichten op de skierbaan in Houderwijk. Het minnewaar is spulbrekker en je trog gaat de wedstrijd net terug. Het is heel jammer van het weer, want het was anders een leuke wedstrijd geweest. Maar we hebben al 2 dagen gereden in de regen. En om nou weer ons helemaal klaar te maken. En je moet na zo'n wedstrijd ook veel schoonmaken. Alle kleren zijn nat, je moet je wielen schoonmaken. En zo'n derde dag heb ik niet zo heel veel zin meer. Met de autoracen heb je gewoon regenbanden. Hebben jullie geen regenwielen? Ja, we hebben wel regenwielen en die heb ik er ook alvast ingezet. Maar het is nog steeds niet optimaal. Kun je ook uitleggen wat precies dan in die bochten gebeurt als het regent? Wat dan mis kan gaan? Nou, het is gewoon onwijs glad. En het is een 200 meter baantje. En het zijn kleine bochten. Bochten van 50 meter. Rechte stukken 50 meter en de bocht 50 meter. En als je daar met een 40 km per uur doorheen gaat, dan soms verlies je je grip en dan maak je een smakker op het asfalt. Het is gevaarlijk, weet je kan vallen en het kan zo weer over zijn, maar je kan ook vallen en je kan iets verrekken of breken of zelfs. Het kan gewoon ook minder goed aflopen. 2 weken geleden won Manon maar liefst 4 van de 6 nationale titels op het NK op de baan. Een grote prestatie voor een 19-jarige die nog maar kwart bij de volwassen vrouw je mij riet. Verrassend wien de titels op de sprintafstanden. We hebben Bianca Roosterboom in Nederland en die domineert al jaren de sprint. En toen won ik de serie en toen dacht ik van Bianca ging niet vol. En toen moest ik de serie als laatste starten en toen was Bianca dus al net geweest en die reed een snellere tijd dan in de serie. En toen zag ik mijn tijd na mijn finish en die was sneller, dus ik dacht wow, die verbaasde me echt. Elma de Vries, ook bekend van het reetrieden, stier jaren onder de top van het Nederlandse skielerien. Maar nu wordt ze heel tijd vaker verslijnd door Kamminga. Elma, we zijn van jou gewend dat je de beste bent, ineens Manon. Ja, de leerling heeft de meeste verslagen, zeggen ze dan, hè? Ja, zoveel heb ik er niet geleerd, maar het gebeurt soms. Want hoe goed is ze? Ja, ze is gewoon supergoed en dat realiseert ze zich nu eindelijk ook. Dus daar komen nog mooie dingen van. Want, hoe zie je dat en waar kenmerkt zich het talent dan? Nou, je merkt gewoon dat ze heel veel snelheid heeft. Als je bijvoorbeeld, hadden we bijvoorbeeld rijden puntenkoersen en dan zet zij 2-3 stappen aan en dan ligt ze 3 meter voor. En je merkt gewoon dat heel veel mensen daar niet zo makkelijk mee kunnen komen. Met al dat succes op nationaal niveau is de vraag wat Manon haar verdere ambities binnen. Nou, het verste dat je kan komen in het skileren, dat is je wereldkampioen. Het is geen Olympische sport nog. Misschien komt dat nog, hoop ik dan maar. En WK's heb ik al gereden. Ik ben al eens een keer 50 geweest bij de junioren. En het hoogste wat je kan halen in het skileren is wereldkampioen. Dus dat is dan ook mijn doel. En dan gaan we over 5 jaar praten we hier dan met de wereldkampioen? Of? Ja, dat hoop ik maar. Ja, het lijkt me heel, heel gaaf. Wat zijn echt wel je ambities om dat te worden? Ja, ik weet niet. Als junior heb ik dus al een keer bijna podium gereden. En ik heb gewoon het gevoel dat ik elk jaar steeds sterker word. En ik zie zeker wel potentie nog, maar hoeveel, dat weet je niet. Dat moet je afwachten. Nou, dan wachten we dat al. De komende 3 weken zullen wij in dit programma omdenken gaan aan de minder valide sport. We zetten u aan met rolstoelrugby. De quadfighters komen uit Drachten en wie een regerend Nederlands kampioen. Arun Snijn wie het Nederlands kampioenschap in Almere. Dit is de regerend Nederlands kampioen bij het rolstoelrugby. Het team van de quadfighters. Mij onder oren Sietse Dijkstra uit Drachten. Op zijn zoontje kreeg hij een brommerongeluk met grote gevolgen. Hij had een dwarslesie, kon van het grootste pad net meer bewegen en bedaarde uiteindelijk in een rolstoel. Deze hand kan ik niks mee. En deze kan ik wel wat bewegen, want er zit heel weinig kracht in. En de pols ben ik een beetje zwakker. Dus
heb ik een gevoel dat ik, ja, die pink die heb ik net en die 100 daarvan heb ik al net hetzelfde die helemaal tot die dag. Op dit Nederlands kampioenschap neemt het team van de Quadfighters het op tegen de Scorpions uit Utrecht en de Terminators uit Amsterdam. Maar de eerste chinstander van de dag, dat zijn de Utrechters. En dat is een geduchte chinstander. En dat weet ook coach Ruud van Luik. En dus past hij zijn tactiek aan. Hard spelen, zo hard als je kan. Zo hard als we nooit op de training doen, omdat dat niet gebeurt. Vandaag wel. Keihard, doen zij ook. Bij het rolstoelrugby staan er van elk team 4 spelers in het veld. Maar net elke speler had dezelfde beperking. Elke handicap krijgt een bepaalde uitgangswaarde. En hoe zwaarder de beperking, des te hoger die waarde is. En dat verschilt van minimaal een heel punt tot maximaal 3 een hele punt. En als je die waarden dan van de 4 spelers in het veld bij elkaar optellen, dan mag je dat in totaal net meer dan 8 punten wezen. Dit is Kees Roest uit Siegerswoud. Hij had in vergelijking met zijn mooispelers een relatief lichte beperking. Hij is een zogenaamde 3 een hele puntspeler. Ik heb dwarslezen, ik heb dus vanaf mijn borstkas ben ik verlamd, dus mijn benen werken sowieso niet. En ik heb wat problemen met mijn linkerhand. Dus, is net een bal mee gooien? Ja, ik kan er wel redelijk mee worden, maar niet goed genoeg. Nee. En maar ik vraag je hoe dat kwam is? Ik heb een auto-ongeluk gehad. Ja. Ook al is lichamelijk contact bij deze sport net tastien, het gitter betieren stevig onta. Rolstoelrugby komt er in het kwart op deel dat de spelers met de relatief lichte beperking, zoals Kees, voor de punten zwaartje matten. Kees is bewegelijker, kan hudden gooien en is rapper als de rest. Hij is dus maar de Lionel Messi van de Quadfighters. De orenspelers moeten beziekje het paard van Kees vrij te mooitjen. En ze moeten ervoor zwaartje dat de Messi van de Chimpartij net onscorend daar komt. En dat gaat in de Utrechtse Scorpions net echt geweldig. De titelhouder uit Friesland verliest en die klap komt hut aan. Ik had niet verwacht dat we ons zo makkelijk af zouden laten bluffen. Want we hebben gewoon een slechte wedstrijd gespeeld. Rolstoelrugby is voor de meesten meer als alleenig een hobby. Voor Sietse Bigelieks is rugby een soort van uitlaatklep. Het had hem de kracht doen om na zijn brommerongeluk het libben weer op te pakken. Want op zijn zoontje de ier lag zijn libben letterlijk in de kreukels. Een leven weer eindoefening. Ja, dat denk je dan, want je leest in het ziekenhuis, je gaat er het halenvest om. En je leest daar en die wordt dan een beetje zacht. En dat is het. Dus je hele leven weer gewoon voort. Ja, simpel is gewoon. Ja, en dat beziekers er nou stadig? Ja, je keus. Dus je wat er wel. Ja. En helpt deze sport daarbij? Ja, dat denk ik dat helemaal zeker is. Het is wel, ja, dit is eigenlijk hier zou je echt het leven kennen. De Quadfighters kunnen in de tweede wedstrijd in Amsterdam revanche nemen. Maar Amsterdam die had weer mijn romme sieve zwoen van Utrecht. Om kwart te gaan, het shotter van de Quadfighters net echt rooskleurig uit. Mannen, tweede pot. Gaat ontspannen. Een positieve score van 8 brengt ons tot het kampioenschap. Winnen mij 8 punten verschil, dat slag het net. Sterker nog, ek van Amsterdam wordt er verlen. De Quadfighters binnen de titel kwijt en Amsterdam, dat is de nieuwe Nederlands kampioen bij het rolstoelrugby. En dat is toch spietig. Nijwieke deel 2 van uw serie hoe de minder valide sport dan een portret van rolstoel-tafeltennisser Magan Tahir Yusuf. En daarmee ben we aan van de sport op deze manje. Dadelijk kies je uit Nijsjoerd. Ik wens je nog een heel noffelijk jong. Doeg.